De A31 is afzetten tussen Marsum en Dronriep. De dijk wordt gebruikt als bushalte voor 120 bussen en als parkeerplek. In het begin streamt het dan net goed terug en er binnen opstartproblemen. Morgen gaat het zeker beter in ieder geval. Betere start, een beter verloop van het hele project. Ja. Kun je wel een beetje communiceren met de rest van de punten? Nu nog niet. Nee, hè? Nee, ik heb nog geen equipment gehad, zeg maar. Ze staan verderop wel uit te delen en ze zouden hier langskomen, maar niks gaat. Ja. En hebben de mensen een beetje begrip? Ik zie ze ook gewoon doorrijden. Ja, dat klopt. Ze hebben niet echt heel veel begrip voor de situatie, neem ik aan. Sommigen beginnen een beetje te vloeken en te doen. Sommige mensen moeten naar school, hebben zijn excuses en smoesjes en weet ik veel wat allemaal. Het is niet zoals het bedoeld zou worden, nee. Hoe lang moet je hier staan? Tot 8 uur vanavond. Communicatie valt weg. Want ik versta niks van wat je zegt. Wat is precies hier de bedoeling? Nou, dat wij de bus coördineren voor het vervoer richting de luchtmachtdagen. Dus dit is een parkeerplaats. En ja, we zorgen gewoon dat de bussen vanaf de parkeerplaats naar het terrein gaan en weer terug. En dan elke keer mensen meenemen. Gewoon fietsers hadden die van haarzelfs. Even nieuwsgierig? Ja, ik denk, moet je maar even heen en fietsen. Ik zit nu in de voertuig, ik denk, dan moet ik maar even heen. Wat vind je ervan? Oh, ik vind het prachtig, hoor. Zo, mooie drukte. Dan straks even een koffie naar huis en dan ga ik even naar de vliegbasis, fietsen we even heen. En het is mooi waar, dus wat zitten we nog meer? De coördinatie van het verkeer wordt dienen in het nagelnije crisiscentrum van de helpdiensten in Drachten. Ook bij eventuele calamiteiten komt het centrum in actie. Het grote voordeel is dat alles daar aanwezig is. We kunnen beelden over allerlei ruimtes verdelen. Het is ingericht, het staat klaar. Het zijn prachtige werkruimtes. Vroeger zaten we in een brandweerkazerne in Leeuwarden die ingericht moest worden. Waar iedereen op elkaars lip zat, een kakofonie aan geluid. Onwerkbaar. En we zijn hier niet alleen trots op, maar echt heel gelukkig mee. Het is een fijne werkomgeving. Op 12 grote schermen binnen beelden te zien van de vleenbasis en de takkongsdieken. Alles is ontnota zonder problemen verroen.